Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Asus mijn optreden voor rapper Noorderlicht. We hadden man van Frizikana te gast, jawel, met een XL-show. En we hadden de column van Volkert Wesseling en Bouke van der Woude. Komt ook nog spelen. I'm gonna cross that river, I'm gonna catch tomorrow now. You're gonna want to hold me, just like I always told you. You're gonna miss me when I'm gone. Nobody here will ever find me, but I will always be around. Just like the songs I leave behind me, I'm gonna live forever now. Your fathers and your mothers, be good to one another. Please try to raise your children right. Don't let the darkness take them, don't let them be forsaken. Just lead them safely to the light. When this old world is blown asunder and all the stars fall from the sky, remember someone really loves you. We'll live forever, you and I. I'm gonna live forever, I'm gonna cross that river, I'm gonna catch tomorrow now. I'm gonna live forever, I'm gonna cross that river, I'm gonna catch tomorrow now. I'm gonna live forever, I'm gonna cross that river, I'm gonna catch tomorrow now. I'm gonna live forever, I'm gonna cross that river, I'm gonna catch tomorrow now. Wat een drukke weekend hier ik. Het broest oeral weer. Machtig mooi vanzelfs. Alroende Mandy heb ik voor het eerst in 2 jaar maar weer eens een agenda gekocht. En dat is een goed teken, want ik ben ook nog aan het nooit genieten van het dorpsfeest. Alroende weekend. Een optreden hier, een optreden daar. Super. Het gaat met ons weer mooi. Maar iedereen verneemt ze stadig gewoon wel dat er een soort gaande is. Je wordt zuiver al wat chagrijnig had je de auto tanken matten. Ik denk dus nou maar de eigen ticht. Ja, is dat het virus weer wat de kop opstekt. Dan denk ik om dat jonkje van zien hier wat van de weekendje me zei. Nou, als we nou ophouden van testen, dan is het probleem vot oplost. Mijn antwoord weer het maar zo makkelijk, jongen. En nou pakken we elk feest mooi. En bier op een festival is echt duur. Dus bier gooien is tegenwoordig geld voor het smitten. We zeggen weer 60.000 boeren op het dikken. De kolencentrales die moeten weer riepen. Er is geen weerruimte. Kennen wij naar de simmer? Wil wij naar het theater? Ja, we binnen er nog lang net. Maar hoe mooi is het dan dat je nou genieten kennen van een dorpsfeest en proosten en springen kennen met de maten, je on het werk mooie, luidje mooie collega's en waans betiet verrast worden door een prachtige zinsopgang. En als je dan ergens wat overeen zet, dan denk ik altijd om dat zinsje wat een soort broek wordt in het groen verzet, rijstig blijven en schummer even. Hier van het werk, hier van het werk, en dan wat je doet. In Canada, daar maak ik een hele lange reis. En helle in een liquorstore wat bier voor onderwijs. Een klank die tiener die herkende mijn accent.
Hij zei, joh, kom uit Friesland, nou wat aardig je ook kent. Samen maken wij een praatje, hij handelen in zee. Ik zeg dat er in een hele grote auto reed. Hier het witte kind, het is ik heel gewoon. Oeral daar sto komst, heb sto een Frieske boerenzoon. In Zambia, daar wie ik op safari en ik geef naar het allereerste kroegje dat er aan een route steert. Ik helle een paar pilsjes en ik rekke importeer. Maar een jongen hier uit Friesland en we namen er niet meer. Droog die of door de stage, wie er daar ik kwam. Hij zei, ik ben een ranger en heb een Afrikaanse faam. Ja, je kent in het voorval zitten, het is een vast patroon. Oeral daar sto komst, heb sto een Frieske boerenzoon. Hier voor het werk, hier voor de willen en de wetje roer. In de financiële sector, ICT of logistiek, bij het bouwen van een brug of het lussen van een dik, bij de handelingmachines in de olieindustrie, bij het baggeren en slepen en de groene energie. In de Sahara op de Noordpool, de havens van Shanghai, de steppen van Kazachstan, het vliegveld van Dubai. Ja, ze doen het overal goed, er is geen harde nood. Oeral daar sto komst, heb sto een Frieske boerenzoon. Hier voor het werk, hier voor de willen en de wetje roer. Ik weer eens in Nieuw-Zeeland op een grote boerderij. En nog neer zeg ik op een plak, zo'n protte Frieske kei. De boer zei, ja, ik ha uit je tieren naar het zin. Omdat ik hier weer boerenondernemer wezen kan. Hij helle uit de koelkast een kratje vol mijn bier. Hij zei, we zullen proosten, het weer een best hier, wat de toekomst brengen zal. Ik ga er weer nog doen, ja, oeral daar sto komst, heb sto een Frieske boerenzoon. Hier voor het werk, hier voor de willen en de wetje roer. Hier voor het werk, hier voor de willen en de wetje roer. Hier voor het werk, hier voor de willen en de wetje roer. Ja, het vertrouwde lood. Marcel Smit, Gurben Douwstra, Pieter Wilkes en met z'n drieën. En dan best al een tijd met dwaande. Waarom zei eigenlijk het Friesikana-verhaal hier in Friesland. En dan komt er wat bijzonders om. We hadden natuurlijk Friesikana 1, 2 en die tussen 3 gewoon. Maar er komt een bijzonder feestje. 3 juli in Ries. Friesikana XL. Gurben. Ja. Wat ik me daarbij voorstellen. Nou ja, wat is XL? Ja, het gruts, hè? Ja, dat kan je er ongeveer bij voorstellen. Het is wel op basis van Friesikana 3. Maar we hebben voor uzelf de mooiste liedjes die we vonden uit Friesikana 1 en 2 erbij zocht. En die hebben we er ontdekken. Dus het is een meer dan 2 heel uur wordende show van Friesikana 1, 2 en 3. En dus XL. Ja, precies. Alles bij elkaar optelt een beetje. Ja, daar komt het eigenlijk wat op del, ja. Ja, want je laatste is Friesikana 3. Wat is het verschil tussen 3, 2 en 1 eigenlijk? Nou, tussen 1, 2 en 3, want dan draai ik het even om, is het repertoire eigenlijk continu aanpast met de dingen wat wie mooi vinden en wat dus inspireren had. En van Gurben en Pieter een aantal nummers van mij en dat mixt dan niet meer koor. Maar we hadden echt wat nice, want Pieter had aan een nieuwtje, maar voor Friesikana 4, wat 29 januari is in de première gaat. Hebben we heel wat nice, want wie ben erachter kwam dat in Friesikana 3 de meeste screwers waarvan we de nummers brachten, de covers dan brachten, die winnen al verstaan. En wie hadden dus nou wat bedacht, nou misschien maken we dan met Friesikana 4 Wanted Alive. Ja, en dan dat we eigenlijk alleen de mensen die bij de aanvang van de première nog in leven binnen. Je keren waarom op aarde dus. Ja, eigenlijk keren we. En dan doen we ook wel wat oors. Ja. Dus dat wordt wel heel oors. En ja, op Theatertuin Ries is het natuurlijk, dat is een fantastisch plak om Friesikana 3 gewoon uit te sluiten. En het een beetje mooi waar. En al die mensen in die tuin, dat is gewoon fantastisch. Ja.
Ik zal er nou al uit. Prachtig affiche trouwens. Nou, Pieter Sisma, wat voor naadje haast? Nou, ik trof van een week een Zuid-Afrikaanse singer-songwriter. En die zingt ook in zijn eigen taal, schreeuwt vast in zijn eigen taal. Dat doen wij ook. En hij is wat meer op pop georiënteerd, denk ik, meer als Amerikanen. Maar goed, dat zit er toch wel in aan. En we hadden voordat wel een klik. Je snapt hem elkaar. Het deed mij denken om mezelf. Dat ik met mijn Friese versjes in het boeteland toerde. Net van Fries naar Mutters, maar gewoon voor de plaatselijke bevolking. Daar waar ik heel goed opvang terug de muzikanten daar. Hè. Ja, we zijn hier in Litouwen geweest. Ik ga die nog spelen van een Litouws publiek. Ja, precies. Nou, dat is een hele bijzondere ervaring, maar het is ook wel spannend. Dat is voor deze jongen hier natuurlijk extra. Hoe heet hij? Stefan Jansen. Klinkt heel Nederlands, hè? Jansen. Maar hij kan Nederlands verstaan. Maar hij praat het rest Engels. Maar zijn taal is het Zuid-Afrikaans. Ja, is een Nederlands dialect, no? Ja, dat als hij een beetje niet best van dorst als Hollanders is. Het val je, kerst het val je. We zullen snel te doen, secretaire een paar noemers doen, maar het korps van Heeg. Onder leiding van mijn Verbeek. En mijn kwam ik met dit idee. Nou, ik denk, wat kan ik voor die jongen doen? Dus ik heb Marcel en Gert bevraagd. Is dat misschien wat om hem te vragen als gast in Ries? Als het publiek komt, wij altijd maar vrouwwaartje. Ja. En als het mooi waar is, ja, dan zou die tuin wel eens vol zitten kunnen. Ja, en dan is dat voor deze jongen natuurlijk een prachtige locatie. Ja, een mooie onvulling voor hem, toch? Nou ja, en zeker voor u zeker een mooie onvulling en een mooie afwisseling. Het brekt het even. En hij kan natuurlijk, want hij is net bekend. Hij is in het Zuid-Afrikaanse taalgebied best wel aardig bekend, voornamelijk. En ik vind ook dat er goede versjes maakt en een goede artiest is. Goede muzikant is. Dus zo'n jongen verzint het ook wel. En dus wat wij op deze manier wat voor hem doen kunnen, dan maar we dat altijd doen. En hij kan nooit een groter publiek, omdat hij net zo bekend is, krijgen als 3 jullie bij ons. Bijzondere special guest dus. Frisikana, maar welk idee ben je er aan mee begonnen? Want is het idee nog steeds hetzelfde eigenlijk als nou? Ja, eigenlijk wel. Ja, eigenlijk wel. Koortsversjes spelen, maar ook versjes van boeten je eigen zo'n repertoire. Hè? Ja, en als je koortsversjes, we spelen ons eigen repertoire. Hè. Net altijd de allerbekendste noemers. Want we spreken het wel een beetje uit wat in Frisikana past, wat bij die stijl wordt past. Maar dat wil ik gewoon maar draaien. En voor de rest hebben we dus echt inspireren toch. Ja, Amerikanen artiesten uit het Amerikanen genre, die wel een keer, werd wij ons inspiratie bij hellen. En dan is het aardig dat Marcel is de jongste van ons draaien. En die komt met heel hoor artiesten neerzetten als Pieter en ik bijvoorbeeld. En artiesten waar ik nog nooit verjet hier, maar die echt geweldige muziek maken van Joer te Dij. En wij komen vaak wat omzetten Oh, neem eens in. Nou ja, Elvis, Greg Trooper, alle keer al deer natuurlijk. Dus, en ze krijgen wel een hele mooie mix. En dat Amerikanen repertoire, dat is onuitputtelijk. De kerst, wie zonder tot in lengte van je met rook in kennen. Frisikana XL, maar dan in maar dan XL, maar dan echt XL, ja. Dan ben je wel 40 is dat ook. Ja, ik maak hem goed rekening hoor. Ja. Je mag nog even te gaan. Ja, dan hebben we nog één te gaan, ja. Maar het zou samen gaan, hè. Dat is geen probleem. Ja. Goed, Marcel, de opdracht is duidelijk dus van Fjouwer. Maar nou even die XL-show. Ja, dan maak je dan ook weer een kaartmaatje. Wie dat nog dreig of net? We gaan uit al die shows hier we natuurlijk wel uw eigen lievelingsversjes. En du wist wat bij het publiek ik goed valt, denk ik? Ja, absoluut. En dus dat wie net zo heel moeilijk. En ik moet heel eerlijk zeggen, van Frisikana Fjouwer, wat er nog zit, wie het echt niet zo moeilijk. Want ik heb zo'n geurde bezig, het repertoire is onuitputtelijk en er zitten toch pareltjes tussen. En wie vinden het leuk om dat te brengen? En in Ries werd toch even wat oors te doen. En ze best ik altijd in beweging, haast altijd wat leuks. Het moet ook interessant wijzen voor het publiek. En we hopen dat er een paar mensen kunnen komen. De kaartverkeer gaat al heel goed. Mensen kunnen nog maar kwartingkaartjes reserveren. Dat kan via reserveren. Vaverkeer@gmail.com. Dus vaverkeer@gmail.com. Dus dan gaan ze naar wat kwarting. En ons kan het altijd ook nog wel door, want de tuin is groot genoeg. Ja,
Prachtige locatie, ja mooi. Ik snap dat je hem direct horen willen. Friesicana XL, nogmaals, snij 3 juli. Mooi de mikjes om een uur of 3. Als je altijd al een mooie dag is, dan is de meeste hit ik wel. Voortkist lekker onderuit. Potje bier, bakje koffie. En dan misschien welk nummer, Jer? Welke domino? Onder oren het nummer Soers dat nou wel dwaan. Ja. Ja, ik vind eigenlijk wel dat ze dat waar maken, naar de tuin komen, maar het nummer iets Soers dat nou wel dwaan. Zet die foto denken. Goed, Friesicana XL, 3 juli. Maar nou live hier in de studio. Norwien. Ik wil weer rustig skiën naar de bergen van Tirol. Het is al even in dat ik daar weer. Soks is vanzelf wat oors als op de e-bike naar de sol. Hoewel ik dat mijn leven lang niet deed. Maar skiën krijgt als fietsen tocht ik soks verleer je neer. En als tu valst in dezelfde sneeuw. Maar elke nier die zei je meer dat we ons greep in de. Van alle kanten kwam er goeie reer. Soest het nou wordt waan, oh soest het nou wordt waan. Is de winterdijs net vis te koud. Soest het nou wordt waan, oh soest het nou wordt waan. Wist hoe vaar dat soort fratsen net te oud. Dus hel ik in augustus al de redens van het jocht. Als zij me wiefke doe al best wel wies. Maar ik kwam per wachtje op een halve sterrentocht. In zo'n winter vol mij pakken snie en ijs. Maar het woel weer eens net vriezen, dus toen moest ik wel wat roos. Ik koe naar Lapland of de Weissensee. Maar wat ik het echt vregen, ik kreeg het lid voor op de noos. Geen enkele vreugd vond dat een goed idee. Soest het nou wordt waan, oh soest het nou wordt waan. Denkst u dat het is die nog wel hoort? Soest het nou wordt waan, oh soest het nou wordt waan. Wist hoe vaar dat soort fratsen net te oud. Maar achter de geraniums, daar ben ik nog net ontdaan. Ik wil ik nog geen reisje langs de Rijn. Al ben ik net meer de jongste, ik wil avonturen ha. Want als dan is mijn kans voor goed vervlijt. Dus zoek ik met de curry langs het hele jaar week spaat. Van Beeld tot onder de kust van Baskelon. Maar wat ik het ik vregen, ik het al jij hetzelfde praat. Wist toen al eens wel goed bij die verstand. Wist toen wel hoeveel kilometers als daar in een mast. Dat is meer als snijs die een rondje om het toe. Als toen de trap naar Bopper is, haast toen al pin op dwast. Dus blijf me thuis en praat dan net zo stoer. Soest het nou wordt waan, oh soest het nou wordt waan. Dat hele eind al innig oer de brood. Soest het nou wordt waan, oh soest het nou wordt waan. Wist hoe vaar dat soort fratsen net te oud. Wist hoe vaar dat soort fratsen net te oud. Mijn dobber schijpt daar vaak onder water. Ik kwam er al voordat ik zwemmen kon. Dat tocht dus net omhoog was volle letter. Al wist ik dat het mijn plaag worden zoen. De steigerwatertjerken van mijn vrienden. Miljoenen in uw zelfs en in elkaar. En een bootje waar die urenlang in dreunen. Dat bracht u zijn tenzen rond de hemels door. Keer nog gauw eens even naar mijn plakje. Dan kom ik dus de ene hand aan. Zat te trainen in het zwiete water. En vogels die net vreugde naar het verhaal. De eerste dap, die gier daar van de flessen.
Fietsje, bootje, watervrij gauw meer. Filters bloeien meestal in het bakje. Mijn stoer door wie het spultje eens wel kleed. Mijn fiets, mijn brommer, zelfs mijn eerste auto. Stiende dagen ongeveer en op dat plak, waar ik nog wel te zezen. Daar heb ik een heel soort levenslessen leerd. Ik ga nog gauw de 7 naar mijn plakje. Dan kom ik dus erin een kanaal. Zat het drinnen in het zwierte water. En vogels die net vregen naar het verhaal. En is de kop leeg en ik werd vierde. Vierde in die hudde grote vracht. Weet hoe langer ik daar ben met langje. En het jonkje wat zat van het visje af. Hey! Keer nog gauw de 7 naar mijn plakje. Dan kom ik dus erin een kanaal. Zat het drinnen in het zwierte water. En vogels die net vregen naar het verhaal. Nee, vogels die net vregen naar het verhaal. Ja, bloedegek, die drie man bezig te zien hier in de studio. Frisicana treien. Pieter, Gurbe en Marcel. En nogmaals, datum, zet hem al vast met dikke strepen in de agenda. 3 juli dus het XXL-feestje. Goed. We gaan praten met een man die onder het begin van het programma al even een mooi... Nou, ik neem het maar even de simmercolumn die hier, Volkert Wesseling. Volkert, wat toen je vanmorgen naar de omroep kwamst? Ja, de mensen komen in een auto. Ja, nee, ik net. Nee. Je wist op een trekker. Ja, ik dacht, nou moest wat over die trekker echt weten. Nou ja, ik zei dat het best, maar dan kom ik mooi een trekker en een dikke dumper erachter. Nou, dat hebben wij mooi opruimd. Dat is een beste knaap trouwens, dat ding. Ja, dat is net, het is geen wat is geworden. Ja, ik wel, maar nee, dat is grut materiaal. Had hij nog een bijzondere ribies van helimatten? Hoe zit het daar? Nee, gewoon trekkerrijbewijs. Ja, en aldoende leert men, dus zou ik er dan op den duur ik maar omgaan. Ik wel handig. Net zonder reden, dus zei ze het zelf al even in de bijzinsje. Die trekker, dat speelt een rol in een van die vaststellingen, hè? Ja, want dat is mooi. Ik ben de oude 2 hier natuurlijk elke dag druk dwaande geweest in Groenverzet, als trekkerschauffeur. En nou ja, de theatervrouw, de cultuursector, nou, die komt ook weer op gang. En nou, er waren wat organisaties, straatfestivals, nou, die belden op van, nou, volk, het hashtag weer wat. Ah, ik zei, ik heb eigenlijk niks. Maar ik zei, ik kan wel wat verzinnen. En toen dacht ik, nou, wat ging dan doen? En toen dacht ik, ja, maar wacht eens even. Dan doen we een act, mijn trekker en dumper. En dan combineren we, nou alles weer hier mooi, dan combineren we beide dingen even in één. En ik nog een beetje interactief ook, hè? Ja, zeker. Ja. En het mooie is van, de act is heel mooi geschikt van straatfestivals, dwarsfeesten, tuinfeesten. Neem het al maar op. We kennen overal heen maar die trekker. En mensen die staan dan mooi om die trekker heen. En ze hebben alle jaar gereageerd op een vacature in het Groenverzet. Dus ja, dat is geweldig dat die mensen er dan al binnen. Maar ja, dan moeten we natuurlijk even zien van wat het beste kraammachinist wijzen kennen, het trekkerchauffeur en wat het beste groenwerker. Nou, dat bestaat uit een aantal oefeningen, al je interactie, beetje mixed met cabaret en natuurlijk al je trekkerspektakel en dat in je oren. Machtig. Is het echt een pure solo-show? Ja, het is een solo-show. Ik heb hem te jaren mooi, Marius Del Grasso, regisseur. Hebben de act betocht en zo op poorten zet. En al een paar keer spelen. En dat is machtig mooi. We zijn juist, want toen zei ze al even, ter plekke. Het is eigenlijk voor op locatie bedoeld. Ja. Maar horen we, er wist ik niet hoe het water mij doet qua interactie. Daar zit dus een protte improvisatie in, neem ik aan. Ja, echt. Hoe verhoudt zich dat tot verse teksten?
Nou, zeg maar, die act, nou, we zeggen, of voorstelling, het is eigenlijk een mini-voorstelling. We zeggen, nou, die wordt 30 minuten. En het is maar krijg wat van groep als het van die neus heeft. En het mooie is van, nou, soms dan komt er weer wat uit het publiek weer om, kist er heel mooi op inspelen. Nou, en ik heb gewoon eigenlijk een oren om materiaal. Maar ik kan gewoon te plekken zien van, oh, we gaan even die cabaretkant op. Oh, we doen even wat meer interactie. Oh, nou, we kunnen wel even maar het publiek nog even weer wat uithalen. Dus het is een hele mooie, vrije act. Een vrije voorstelling. Vandaar de titel, Krijgt wat? Ja, krijgt wat. Ja, en iedereen die zei het dan in groen verzet dat iets klaar is. Nou, dit krijgt wat. Nou, ik dacht, ja, dan, het is krijgt wat dat wij weer optreden kennen. Dus ik dacht, ja, dan is er maar één titel te verzenden. En dat is dat het krijgt wat is. Ja. Maar goed, zowel de creatieve kant als de harde werkerkant komen nog bij elkaar in één trekker dus. Ja, en dat is mooi. En het is gewoon heel van, we merken echt in de salon en in de theaters, nou, daar heeft elkaar het verkeerd te krijgen. Nou, daar is nog best wel wat aan de hand. Dat gaat nog net eigenlijk zo goed te drinnen, maar. En toen dacht ik echt van, ja, iedereen die gaat nog lekker naar buiten daar. En het mooie is van, ja, als wij maar die trekker ergens komen, als het nou in een tuin is of op een parkeerterrein, of wij brengen eigenlijk dan echt weer cultuur en theater bij de mensen in de buurt. En dan hoeven ze net een kaartje te kopen. Dus ik dacht, dan is het probleem ook oplost. Van meer informatie, waar maakt mensen wezen? www.volkertwesseling.nl. Daar kunnen mensen de speellijst bezien. En we beginnen ik naar Soest. We naar Herman. Herman van trekker. Veen. Ja, al het spul op het diepbladeren en we toeren erheen en we zeggen, goeie, daar winnen we. Dus er zit heel wat moois in het vet. Wat Herman, hoe lang heeft hij net jongen al? Dan? Herman heeft oorlog hier al net jongen. Vanwege de COVID. Ja, jammer. Maar die krijgt nog een trekker hoe de vlier. We beginnen om mijn trekker, dan stroeven ze die kant op. Leest het gasveldje wel heel Ja, daar, ja, hè? ik Want daar is hij scherp op. Ja, nee, dat hoef ik wel geen gedoe hebben. En ik in Jestermar ben we te vinden in Burgum. En ik hoop, die trekker is overal welkom wat mij betreft. Dat we, nou ja, overal wat hinderheden kennen. Volker Wesseling, hij leeft weer. Ja, creatief, theaterman. Nou ja, mij horen we druk met zijn trekker. En om dat te combineren, nou ja, dat mag maar eens even zien op de diverse dorpsfeesten. En via zijn site is dus meer informatie te krijgen. Volker, dank u wel. Succes, jongen. Ja, dank u wel. Machtig mooi. En wij gaan toch met een bijzonder man. Ja, van die mensen, zeker in de muziekwereld in Friesland, die jaren erbij. Die jaren er al heel lang bij. En ineens wordt het een beetje stil. En dan pak ik nog wel eens de telefoon en dan zie ik Bouke van der Woude. Hoe is het met die? En dan krijg je een verhaal dat hij 3 jaar lang toch wel even, nou, een behoorlijke zwiere tijdhoorn had. Maar hij is hier. We praten aan mij, maar eerst even live hier in de studio. Bouke van der Woude. We laten het gebeuren en we houden goede moed. We genieten alle dagen, want er ging al zoveel goed. Niet te ver van huis meer, waar ben we al niet geweest. Op het fietsje bij de diktel is krekt zo goed een feest. En als we onderweg wat praten, dan duurt het ritje nooit te lang. Ze gaat ons leven verder en we binnen niet meer bang. Het zal elke dag wel lukken, al vergeet ik nog wat meer. We genieten van de kinders, haast alle dagen weer. En we hoeven niet met een vliegtuig, of dagelijks met de trein. Lekker thuis om skarlen, is eigenlijk krekt zo fijn. Het gaat allemaal wat anders, en ik ben wat gauwer moed. Maar we kunnen onszelf nog redden. Dus het meeste gaat wel goed. En als het eens even moeilijk wordt, krijg je vast wel weer een app. Met een foto van dat mansje, met de oogjes vol van pret. Dan geniet ik van die glimlach, 4 geslachten op een rij. En zie ik die als jonge moeder weer. Met door het jonkje krijgt ze blij.
Dus we laten het gebeuren en we houden goede moed. We genieten alle dagen, want er gingelt zoveel goed. Ons leven gaat nog verder, al weten we niet hoe het komt. Maar dat hoeven we niet te weten. Maar dat hoeven we niet te weten. Want de cirkel is al rond. De cirkel is al rond. Ja, de cirkel is al rond. Ja, prachtig. Wat een mooi lied, Veske. Bouke van der Woude. En de cirkel is roem. Tenminste, zo vertaal ik hem maar even. Bouke, mooi, dat is de best. Ja, dat is hij. Ja, ik ben ook blij dat ik je ben. Dank u wel. Hoe is het met hij? Nou, weer wat beter. Even in de Lietse loeren zitten, dat skoft. Een hier of treien. En eigenlijk volle langer, maar dat weet je net, wij onder de leden. Maar ik krabbel je weer op. En wist, ik begon het jongen te missen voor de mensen. Campbell is fut, die wen het in Canada. Daar kan ik straks nog wat meer over zeggen. En ja, de jongerij weer de rekken, even niet meer. En dat hek weer oppakt, want ik ken het zonder jongen. Maar nu mis ik de mensen, dus ik wil eigenlijk wel wat lietse dingetjes doen. Maar dat is wel een goed teken. Ik bedoel, ik kan me voorstellen, als het net lekker in die vel zit, dan denk ik, let het maar even zitten. Want er zit ik een bepaalde drang op, denk ik dan. Ja, ik kan het missen. Ik ben het leven trok aan, mijn veskes maatje en veskes jongen. En als het er mee ophorst, dan mist echt wat. Je is van die gevoel definitief oorskien naam dan? Ik dacht dat ik een kwaal hier dat het net weer koer. Maar nou, jong ik weer zo en dan wil ik het gewoon proberen. Ik vond het prachtig. Oh, dank u wel. Ja, want ik heb nou altijd veskes maken. En dit weer een nijveske. Ik zing straks, jong ik nou wat een veske van Jet iets, maar daar heb ik nog dan. Wie het verhaal voor jou? Nou, de kop liet wel wat in de steek. En dan wist het wel, we staan onthengst. Maar ik bleek apneu te hebben. En dat is een kleine sluipmoordenaar. Dan ademt net goed in de nacht. En dan gisteren staat er gewoon. Dan begint te sliepen in een auto en dat soort flauwekul. Kist net broeken. Nou heb ik hier nog een hartaanvaltje. Wat neerstjentjes die het mee plegen. En dat soort dingen. Dat was een hele protte, hè? Ja, het weer genau. En gelukkig zei het liggen, maar het is genoeg. Ik ging de goede kant weer op. Ja. Plus dat tussen de heren het ook alweer wat begon te leven. Ja. Nou ja, dus zij het zelf leven. Wie dat een soort signaal, dat we begonnen die muziek te denken, dat denk ik ben op een wij waarom. Ja, ik heb skoftje toch dat net meer woe. En dat ik die veskes net meer onthouden kon. Maar dat die nieuwe veskes onthoud ik ook. Dus dat valt wel wat daar. Steert je weer? Ja. Ik ben je weer. Hoe wordt het Campbell mist? Wat toch die muzikale maat voor mensenheugenissen. Ja. Hij is mij de leefde in het hart, oorreiziger naar Canada en in principe de blur. Hij komt in kwarten waarom ook, hè? 22 augustus iedere jaar voor 14 dagen. En toen zei de Bouke, doen we dan ook nog een klein toertje. Nou, we weten net hoe het komt, maar we shut wel. Wij werden vergroeid. Wij werden een Siamese tweeling in de muziek. Hij kon net zonder mij en ik net zonder hem. En we werden broers, sinds het samen. Ik mis een bot. Maar ja, het leven rent zoals het rent. En hij is daar nou. Want du hast wel weer wat plannen, hè? Ja, ik wil wat liedse dingetjes doen. Een liedse bezetting. In een liedse tjerkje of bij de meesken thuis. Net een volle meesken. En ontspannen. Ja. Ja, ik ben blij dat je versteert. En de kwetsbaarheid spat erom. Maar ik vind dat komt ook wel heel krachtig hoe, mag ik zeggen. Hoe viel dat zelf? Ja, ik merk wel dat ik een opdonder gewoon hè. Maar dan had het overwon. Nou, overwon dan net. Ik ben de wanden, maar het wordt beter. Die apneuboel, ik sliep nou maar zijn masker, hè? En dan kruist weer wat lucht. Ik raad het je meest gewoon om te meer lucht te nemen nachts. Dat is geen goede optie. Ik zit er zo op letten. Adem je, ja. Nee, noem maar. Spelen ze het zuiver correct, maar we best echt weer ontschreeuwen dus. Ja, ik heb een stuk of zo'n vestjes maken weer. En Campbell zei dat stuur ze eens even op. Dus ik moet nou maar mijn telefoontjes die dingen opnemen. Dan stuur ik ze naar kamer. Dat hij dan komt, dan kenden ze vast. Ja. Campbell komt waarom? Daar is misschien een paar keer mee optreden, maar hij bloedt wel definitief in Canada. Ja, Campbell zijn leven is verloren. Hij had zijn jeugd leefde weer
Dutsen, die in Haas, hadden daar zo'n hier mee wennen. Maar zij het ben en zij het best ben. Dat zong ik. Ik zong voor de 4e generatie. Ik geloof net dat zij ze 4 binnen. Maar dat lukt. Zij wil weer bij de band wezen. En Kamal vindt dat goed en die vindt dat prachtig. En die jongerij met mij is dus even aan de kant. Maar je niet weet hoe het leven verder rent. Wat ik wel weet, dat doet er wel best. Misschien nog herstellende, maar dus dit je van camera's te spelen. Dat vind ik echt heel, heel knap. Dat is dat dwars en kist. En het is ook even een shout-out naar de Vroort. Bouke is er nog. En Bouke hoeft net naar de Ziggo Dome, maar de Lietse Tjerkies was wel weer hard dus. Ja, en bij de mensen thuis. En Lietse dingen. Net de volle mensen. En ik ben er weer op tarret, want ik hier de hele brut onder kont in de muziekinstallatie. Maar ik heb nog een heel iets deentje. Ik wil niet meer zo zwier tillen. En ik heb de gitaar waar ik altijd op spelen heb bewaren. De rest ben bij mijn zoon, al die gitaren mee voort. En John zei altijd, als je mij bouwt, dan heeft dan in je gitaar genoeg, jongen. Dus ik doe het nou met deze. Wat we hier ziet. Ja, dat hier er wel. Hek. Welk nummer is het maar? Ik doe nog even een van mijn eerste noemers, Beppe. Want ik ben nu 23 en ik denk elke dag nog aan Beppe. Live in Noorderwien. En ik wie nog maar een jonkje van een jaar of 6. Toen voer ik al naar Beppe op reis. Net voor de moon een beetje, al een enkele dag. Nee, ik wist al wat ik voer, ik wist al wat ik zei. Ik voer het Beppe uit van Hoes, naar Beppe uit van Hoes. Zis dat nou wel twijn, het is wat Beppe oes zo druk. En paken wel beslist, je jammer rond de kop. En dan die dure busreis, een groene en een stoer. Maar ik liet me net verkatsen, nee, ik zou dat trollen me retour. En ik hier bij Beppe uit van Hoes, bij Beppe uit van Hoes. Ze stierp mij te wachten op een hoeken in een ruin. En toen ik uit de bus kwam, jongen, wat weer dat fijn. Mijn holletje in haar witte jas, dat dript het water uit. En mij haar zelfde lippen, joeg Beppe mij haar tuut. Ik weer bij Beppe uit van Hoes, bij Beppe uit van Hoes. En ik mocht van Beppe koekjes stippen in een kleine thee. En was om wij achter naar de bakker op mijn toffee. Metjes naar de slachter daar, om een droege worst. Jongens, let nog even koesen, Jim Beppe had borst. Ik weer bij Beppe uit van Hoes, bij Beppe uit van Hoes. Maar Paken en Beppe ben er al lang net meer. De tijd je trog als, maar troggen dat doch nog altijd zeer. Elk keer opnieuw dat hak net zin komt, hield hij tot gevoel. Zo dat wou ik zo graag naar Beppe ta, dat ik er vaak om goe. Dan wou ik naar Beppe uit van Hoes, naar Beppe uit van Hoes, naar Beppe uit van Hoes. En ik ben al 23, mijn leven komt op gang. En deze male vrede vrouw, die maakt het me soms bang. Ga amper nog mijn evenwicht en lieke me nog moed. Maar dan zong ik maar de eegjes dicht, dit liedje lieke zoet. En dan is het weer goed, dan is het wel weer goed. Ja, dan is het wel weer goed. Beppe, het is zo wel goed. Ja, good old Bouke van der Woude. Dat is mij de grootst mogelijke respect
En ik ben blij dat hij weer redelijk omkomen is. En Piekenvel, om hem hier in de studio te spelen te zien. Goed, hij wil weer wat spelen. Dus als nog een fantastische singer-songwriter ziek is, dan mag zeker even bij Bouke wezen. Van meesken die al behoorlijk onderwijs binnen hun muzikale carrière komen we echt bij meesken uit die kijk beginnen. En dat is Noorderlicht, een mooi voorbeeld ervan. Noorderlicht, mijn geest is ik er even bij trouwens. Om geen verwarring te krijgen. De beste is een keer Jetterwest. Hoe is het met jij? Ik ben een keer Jetterwest, ja zeker. Ja, gaat goed. We zijn nog steeds bezig en we hebben nog steeds zin in. Dus ja. Nijwerk komt er hoor. Nou, deze krijgt een plaat uit, hè, Mijn Dorp. En we zijn eigenlijk bezig met een EP voor in de winter, die komt uit. En van deze simmer wil nog een paar platen releasen. Dus maar gaat mooi erop. Drokte zat dus. Jazeker, ja. Zit wat in een rapwereld. Een heel soort mensen ben op dit stuit al je concerten moet inhalen. Het is small drok, maar al die mensen die de hele wereld traumaten. Hoe zit het in die wereld? Kun je merken dat er nieuwe energie is en meer mogelijkheden om live op te treden? Nou ja, dit begint nou wel meer te leven. Hè. Dan ben ik plakken die nou meer muzikanten vregen, omdat ze gewoon wat leuks willen organiseren. Ja. Het leeft nou weer wat, dus iedereen wordt er op uit. Dus ik merk wel dat het drokker en drokker wordt, ja. Ja. Zij schrijven nieuw materiaal, doorstaan in nieuwe single even, Mijn Dorp. Zeker, ja. Wat is het verhaal van dit nummer? Nou, na de coronatijd wie het eigenlijk staat dat ik altijd een beetje van mijn eigen dorp het idee hier dat het alweer wat deer wie. Maar dat valt dus eigenlijk heel erg mooi. Wat is die dorp? Makkum, ja. Ik mooi plakje. Ik vind het echt heerlijk daar. Maar je is tetserjochten, hè? Ja, nee, ja, goed. Nee, maar ik merk nou dat die plaat heb ik eigenlijk schroon om eigenlijk aan te geven dat we hebben Wenny dat het eigenlijk prachtig is nou. Dat het begint weer te leven. En dan kan ik er wel echt van genieten, werk Wenny. Ja. Maar goed, ik ben toch hartstikke jong. Ik snap het ook wel. Dat is in zo'n redelijk keurig dorp. En prototoerisme natuurlijk. Ja. En een mooie bewenning al jaren. Dat is als jongen wel eens een keer hard bleek. Er mij wel wat meer vuur in komen. Ja, dat heb ik al jaren. Dat is wel zo mooi. Maar ik merk nou dat als we hier op gaan, restaurants wil ik weer feestjes geven. En de bar is weer hier. Dus dan is het eigenlijk toch wel heel gezellig. Ja. Dus Nederlandstalige rap. Ja. En toch hingen ze dus blijkbaar wel om Friesland. Ja, zeker. Ja. Best graag boeten de professie. Gist graag naar de Ronestad. Of zei ze, dat Friesland dat vind ik toch wel lekker. Nou, ik vind Friesland wel lekker, ja. Maar ik maak wel graag vet. Met net al die blues erin. Maar wel een beetje van de wereld zijn. Nou, ik heb ten aanzien van die carrière. Want er was natuurlijk heel Nederland wel veroverd. Hè? Ja, zeker. Dat kind. Dat is zo mooi. We gaan wel voor grotere podiums buiten Friesland. Dat lijkt dus wel mooi, ja. Zeker. Hoe pak je het nota aan? Hoe produceert u die platen? Nou, een producer zit daar, Huub Bos. Die maakt het eigenlijk de muziek met mij samen. En ik speel die zelf ook dingen in. Ja. Ik met de instrumenten en alles. En we schreeuwen samen. We sturen elkaar elke dag ding. En we zijn eigenlijk altijd bezig met muziek. En als ik hier wat heb, dan gaan we weer even samen de studio in. Of ik kom zelf mijn conceptje. Ja. Het gaat gewoon altijd terug. Dat is het, ja. En we shimmen koren en dan maakt ze weer naar het plaatsje. Dus, hoe ontstaan die ideeën? Ben je echt spontaan of net? Ja, dat kan allemaal wezen. Ja, het kind als ik ontwerp ben. Meestal als ik op het toilet zit, dan komt het direct wel. Dan komen de beste teksten nog. Ja. Nee, maar dan kist echt heel soort ideeën daar. Ik snap het, we best al afsluiten. Ja, even op jezelf. Ja. Nou, ik vind dat artiesten die moeten ze nou en dan even vervelen. Zodat ze een beetje tijd hebben om nooit te denken hoe naar je nummers en dat soort dingen. Met die smartphone uit. Ja. Daar heb je geen probleem hoor. Nee, hè? Wel het wat Ja, zeker. Ja. Nou, dat levert vaak. Ben ik met eens een hele hoop creativiteit op, inderdaad. Ja. Dus joh, genoeg plan. Er komt nog een heel product materiaal uit met die verse muzikale maat. Ontwikkel je hem dat al in ieder geval. Breng je hem zelf ook alles uit? Of ben er ook nog labels en managements die zich met die bemoeien? Ja, ik zit momenteel bij de Creagency uit Grains. En die release alle muziek en die zorg ik dat alles klaar staat. En dat het regelde wordt. Dus kist heb ik boeken. Als mij was boeken, keer ik bij de creagency.nl. Dus Wat voor gigs doorstaan? Jelle Hoerke? Nou ja, voor nu is de Jelle Hoerke, ja, dat is wel wat we kunnen vullen. En nog iets repertoire, maar er komt meer hoor. Dus ontwij van die zult doen hoeren kunnen worden. Ja, zeker. Dat is streven. Dat is in ieder geval hartstikke leuk, man. Goed Dankjewel. zo. Nee, single. Gis hem door, hè? Zeker. Dit is hem. Live. Mijn Dorp van Noorderlicht. Want dit is mijn dorp en dit is mijn plek. En dit is mijn haven en dit is mijn stek. Hier maak ik het laat en hier ga ik op bed. Hier voel ik me thuis ook, al ben ik ver weg. De ene ging studeren en de ander op reis. Ze vliegen allemaal uit, maar hier zijn we thuis. Het is een plekje aan het water met gezellige vibes. Vertellen allemaal verhalen, drinken vodka met ijs. Ik hoef geen plannen te maken, er is altijd een feit. Het is veel te snel gezellig, dus we gaan erop uit. De kroegen altijd vol en de muziek het de tijd. We leven allemaal iets kalmer, heb geen stress op de mind. Ik hoef geen tafel te reserveren, want er is altijd wel een plek. Dus pak een stoel en schuif maar aan. We
Wees jezelf en doe eens gek. En hier is alles van iedereen en iedereen die kent elkaar. Dit is waar ik mij het lekkerst voel van allemaal. Dit is mijn dorp en dit is mijn plek. En dit is mijn haven en dit is mijn stek. Hier maak ik het laat en hier ga ik op bed. En voel ik me thuis ook al ben ik ver weg. Want dit is mijn dorp en dit is mijn plek. En dit is mijn haven en dit is mijn stek. Hier maak ik het laat en hier ga ik op bed. En voel ik me thuis ook al ben ik ver weg. En iedereen die groet je en ze schudden je hand. Maar niemand doet zich uit de hoogte, want het is irritant. Misschien is het wat rustig op het platteland, maar gelukkig is het stiller aan de overkant. Ik hou ervan en ik laat het merken. Ik represent het platteland, ik ben niet van die flatten of bergen. Er veel te veel mensen die hebben stress van het werken. Hier wordt dagelijks genoten met bijzondere mensen. De wortel van het leven, dat is wat hier begon. En ook al ga ik weg, ik keer altijd weer om. Ik zie altijd weer dat puntje op mijn horizon. Op mijn horizon. Dit is mijn dorp. En dit is mijn plek. En dit is mijn haven. En dit is mijn stek. Want dit is mijn dorp. En dit is mijn plek. En dit is mijn haven. En dit is mijn stek. Want dit is mijn dorp. En dit is mijn plek. En dit is mijn haven. En dit is mijn stek. Want dit is mijn dorp. En dit is mijn plek. En dit is mijn haven. En dit is mijn stek. Want dit is mijn dorp. En dit is mijn haven. Want dit is mijn dorp. En dit is mijn haven. Want dit is mijn dorp. Rapper Noorderlicht. Straks doen we nog een nummer trouwens. Jong talent. En ik ben blij dat ik hem weer eens even in de studio zeg. Hij is al eens een keer eerder dus West. En het nijmateriaal uit. Jong talent. Jou is op sommige squallen ik wil de roemte. Alhoewel de lijst het zien eerder een producer is. Maar als je hebt bijvoorbeeld over een opleiding als Marienburg. En dan hak het over Comenius. Dan ben je er heel fanatiek om die band onder muziek te krijgen. Zo kreeg ik een tijd van een mail. Hier is een mooie Christfilm maken, maar er is nog volle meer onder de hand. Daarom, twee docenten van die opleiding hier op de bank. Aaron Veninga en Klaas-Jaap van der Heijden. Leuk dat je er binnen, jongens. Ja, ik krijg wel eens een mail van die. Dan best weer dit en weer dat. Hoe fanatiek ben je op die squallen met muziek eigenlijk? Ja, we zijn er wel fanatiek mee. Met de squallenband en met de talentstroom. Dus ja, het is echt wel een protte leefdewerk. Dus de oeren die mast af en toe wel even sprokkelje, zeg maar. Maar het is prachtig werk, dus we winnen er wel fanatiek mee. Ja. Even, wat voor criesfilm weer dat eigenlijk? Wat had je me toen om mails? Ja, dat wie prachtig. Het wie echt wel bot een teleurstelling eens, want we wonen na het corona hier, wonen we weer live de Christviering doen. Ja, maar dat koe op net en doe ik nog een lockdown. Maar we gaan een prachtige Christfilm maken met mijn medewerking van docenten en van acteurs. En van Bern, die dan in de squallenband spelen. Ja. Dus het zit op YouTube en het is een onrader om nog eens even te zien. Hoe heet die? Ja, het is groter dan ik. Dat is het thema. Oké. Ja. Ja, goed. Voor de rest ik bij mij kwam, want er zit de product muziek in. Klaas, vertel eens even, door je mijn talenten, hoe pak je hem ze op in die squallen? Moet ze zich gewoon melden of doe je hem dat klassikaal? Nou, bij Music Stage is het zo, want daar refereer je aan. Music Stage, dat is een talentstroom. En het is een van de talentstromen op Marienburg. In dit geval zijn er nog andere talentstromen. Art Factory, ik noem even een voorbeeldje. Dan ben je met theater bezig. Maar wij pikken in dit geval we de muzikale talenten pikken we op. En dat is in de onderbouw. En het is een traject wat 3 jaar duurt. Dus eerste jaar, tweede jaar, derde jaar. En wat wij eigenlijk doen met Music Stage, je kan het eigenlijk zien als een soort popacademie light op een of andere manier. Dus we maken ze wegwijs in het repeteren in een bandje. Ze mogen zelf het bandje samenstellen. Zelf ook de nummers uitkiezen. Dus covers, eigen nummers gaan we mee bezig. En om een klein dingetje te geven van aan het einde, dat is dan jaar 3 in dit geval. Dan gaan we naar buiten toe. Dus dan zetten ze het vizier naar de buitenwereld. En dan gaan we het hebben over bandbiografie. Hoe schrijf je dat?
Band merchandise, bandlogo. Ze krijgen een fotoshoot. In dit geval van Erwin Jonkman. Dus die komt speciaal altijd naar Music Stage toe om bandfoto's te maken. En aan het einde zeg maar, van dat hele traject van 3 jaar... heb je eigenlijk een soort met van handvaten, een soort pakketje van dat jij... Stel je voor je wilt door in de muziek. Op een of andere manier. Dat je dan in ieder geval weet van oké, zo moet ik het aanpakken. Is dit een officieel vak of zo? Of kies je er bewust voor kiezen? Of is het... Ik zou... Ik verjem u natuurlijk, het is pure liefde voor de muziek natuurlijk in dit geval. Ja. Dat geldt ook een beetje voor de studenten die erom meedoen? Ja. Bij je eerste opmerking, ik zou willen dat het een officieel vak is. Ja. Het is een extra vak wat de kids kiezen. Dus het is los van de primaire vak in dit geval. Maar inderdaad de liefde voor muziek die wij allebei hebben. We zijn zelf ook muzikanten. Ja, die stoppen we gewoon 200% in de lessen die we doen. Aaron ook met de schoolband en Music Stage. En ik met Music Stage in dit geval. Het voordeel is je wordt van de kids die mij doen, die ben ik volgens mij 100% gemotiveerd. Of nee? Het wisselt heel erg. Het wordt een moeilijke leeftijd, ik weet het. Ja, maar wat je wel heel erg hebt, is dat aan het einde van de rit... dan de leerlingen die al gemotiveerd waren, die zijn dan nog een keer zo gemotiveerd om iets te doen, later met muziek. En de mensen die misschien als eerste binnenkomen in het eerste jaar, die misschien met 1 vinger ooit een keer een pianotoets hebben ingedrukt en dat ze denken van, oh, daar wil ik meer mee doen. Die zijn aan het einde van de rit net zo gemotiveerd als de mensen die bijvoorbeeld al een muziekinstrument bespeelden. Dus het is prachtig om te zien, gewoon dat hele progress wat je gewoon ziet bij die kids. We hadden Simmer in de kop. Het is haast niet met het seizoen. Eindelijk. Doch je nog iets met die kids? Of vanuit naar hier nieuwe lichting, nieuwe kansen? Nou, we doen wel wat. Oeh, zeker doen we wat. We hebben bij Music Stage hebben we altijd aan het einde van het jaar, en dat geldt voor jaar 1, 2 en 3, staan wij met alle bandjes, staan we aan het einde van het jaar altijd in de grote zaal van de Neushoorn. En daar staan alle bandjes die staan er dan te spelen. Ouders mogen komen, familie, opa's en beppers, de hele rattenplan. De hele zaal die zit meestal helemaal vol. En jaar 3 in dit geval, die showt dan ook hun bandlogo, bandfoto's en de bandmerchandise. En het is altijd een feestje. En godzijdank dat het weer kan, want we hebben dus gewoon 2 jaar lang hebben we het dus niet kunnen doen. We hebben vorig jaar wel een heel kleintje hebben gedaan, een kleine presentatieavond. Maar dat is volgende week, vrijdag 1 juli. En... ja, ik zit alleen maar te wachten van is het al vrijdag 1 juli. Ja, dat is prachtig. Gewoon weer in. En dan vakantie, heren? Ja, dan nog 2 weken. Ja. Nog 2 weekjes. En dan weer opnieuw beginnen. En dan weer opnieuw beginnen, ja. Maar eerst 6 weken even niks. 1 juli, Neushoorn. Ja. Hoe is deze lichting? Zitten er leuke bands tussen? Ja. Kunnen we haast wat uit nu van Noorderwind? Het is eigenlijk, ja, het is een beetje cru, maar elke lichting is bijzonder bij ons. Ja. Dat is gewoon zo. Ja, en de Squallenband wil eens welkomen. Ja. Nou, bij deze. Aaron, Klaas-Jaap, dank je wel. Succes. Dankjewel. Nogmaals, Neushoorn, maar dan zult het al redelijk vol wezen. Maar ga je band en die willen wat muzikaliteit. Nou ja, misschien is dit wel de opleiding, maar in ieder geval leuk bij te doen. Succes in ieder geval. En als we toch goed talent hebben. Het laatste nummer van deze aflevering van Noorderwind komt weer van Noorderlicht, de rapper. En ik zeg alvast bedankt voor het zien en bedankt voor het hartje. Dit weer Noorderwind. Nou, weekend ben we er weer. Dag. Ik rijd rond in een oude cabriolet. Ik kijk alleen nog naar de sterren en let niet op de weg. Ik hou mijn handen door het haar, want ik heb last van stress. Ik maak me veel te druk om jou, want je bent bij me weg. Je gooit dit roet in het eten van een ander. Het ligt alleen maar aan een ander, omdat je houding niet verandert. Trek je schouders op voor alles, hallo, je bent niet alleen. Het draait er niet omheen zoals de aarde om de zon. Het is al weken zo, maanden zo, jaren zo. Het is dezelfde move, zelfde dans, zelfde show. Begrijp me niet verkeerd als ik het goed bedoel. Maar het zal beter zijn als jij er iets mee zou doen. Ik rijd rond in een oude cabriolet. Ik kijk alleen nog naar de sterren en let niet op de weg. Ik hou mijn handen door het haar, want ik heb last van stress. Ik maak me veel te druk om jou, want je bent bij me weg. Kilometer na kilometer door, de route onbepaald, dus wat doe ik het nog voor? Ik kan wel blijven praten, er is niemand die me hoort. Tijd nodig voor mezelf en hier is niemand die me stoort. Hallo, nu ben ik alleen.
Ik draai de weer omheen zoals de aarde om de zon. Het is al weken zo, maanden zo, jaren zo. Het is dezelfde move, zelfde dans, zelfde show. En elke keer als ik het probeer, gaat het mis. Het is wel prima zo, ik laat het voor wat het is. Ik rijd rond in een oude cabriolet. Ik kijk alleen nog naar de sterren en let niet op de weg. Ik rijd rond in een oude cabriolet. Ik kijk alleen nog naar de sterren en let niet op de weg. Zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de grond. O Heere, jou een plak. Johanna nooit zijn hondjes schoon. Oh, zus minne. O Heere, dit is minne. Us lietse hondje. Us lietse hondje. Us minne hond. Ja, o Heere, dit is minne. Us lietse hondje. Die tik van mannen. Zeg maar daarvan. Hij had het je poet bijstaan. Us hondje minne. Us hondje minne. Us minne hond. Ja, hij had het je poet bijstaan. Us hondje minne. Waarom jouw tjerke had er nou neer, joh? Minne, minne, minne. Zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de grond. O Heere, jou een plak. Johanna nooit zijn hondjes schoon. Oh, ze is minne. Nou, want er nacht zo'n jochje, dat is uw minne, dat is uw minne. Uw minne hoen, ja, ja, nou, maar er naast een jochje, dat is uw minne. Want de heren, die hadden nodig als voet. Minne, minne, minne. Zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de grond. O Heere, jou een plak. Johanna nooit zijn hondjes schoon. Oh, ze is minne. Ik sliep nou aardig beter, terug hondje minnen, terug hondje minnen. Jo minnen hoen, ja ik sliep nou aardig beter, terug hondje minnen. En ook ik weet dat jouw plak heeft waren, strie minnen. Zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de grond. O Heere, jou een plak. Johanna nooit zijn hondjes schoon. Oh,